zou die school er nog wel zijn, kastanjebomen op het plein, de zware deur. Ik heb de tik van squalplaten gekregen toen ik op een lagere school zat en toen ik bij meester Rimalde in de gang de squalplaat van Bos en Weidevogels zeg. En daar is bij mij de tik van kwam, en ik zeg hem alle dagen en ik zei, dit is wel zo mooi, hier wil ik misschien wel meer van hebben. Want ik wist eerst net hoeveel platen er wel net waren, maar er zijn 10.000 verschillende squalplaten ben er. Dus, ik heb lang niet alles, maar ik heb wel een mooie protte ervan. Dus dat is bij wijze van deze plaat van Johannes Ikema van de geschiedenis. En ik houd een protte van geschiedenis, want meester Rimalde kon mooi van geschiedenis vertellen. Maar wat die rotzak, dan kwamen wij maar eens in de squallen. En dan hielden ze van het bord staan. Dus wij benijden wat van platen, als er nou deze dag werd van het bord hier. Ja, nou dan kwam deze plaat van het lucht. Maar deze plaat is van 1850, 1860 ongeveer. En later ben deze platen alweer vernaaid. Terug de heer Ising. En de heer Ising, dat is deze plaat. Dit is beide de slag bij Nieuwpoort. En dit is net zo mooi. En toen zei Wolters Noordhof, die plaat moet vernaaid worden. Mooie kleuren. Hij moet helemaal vernaaid mooi. Oren mensen erop en zo wat hennen. En de heer Ising die had zijn inspiratie opdingen bij de heer Ikema. Zijn laatste plaat is van 1970 van de aankomst van Columbus in Amerika. En dat was zijn allerlaatste plaat. En hij moest hem er helemaal in leven, dus hij had wel, dan hier er zo'n wel 2 werk om hem helemaal in te leven op zijn plaat. De winningplaten van 1886 en die ben later weer vernaaid, want als je nou het Groninger wat hebben, daar staat de ene plaat staat het gemaal hockey net op en de plaat van 1915 staat het gemaal hockey van het Groninger wat staat er al op. Dan heb ik nog een hele bijzondere plaat, dat is de verovering van het Sjaalland Regade op Lombok en die is 1 keer uitgegaan. En dat was een hele gruwelijke plaat. En die mochten van bijen op een lege squal net meer zien laten. Die mochten ze net meer zien. Want hij was voor squalbijen te gruwelijk. In deze moderne tijd zeggen ze van nou het is nog net gruwelijk meer, maar toen in die tijd werd het heel gruwelijk. En misschien om de geschiedenis van Indonesië een beetje voor te stappen. Daarom hebben ze deze kaart nooit weer zien laten. Hij is ook nooit weer drukt, hij is nooit weer verteld geweest. Ik heb ongeveer een 600 squalplaten en die wil ik net alleen van mezelf houden, dus ik ga er een expositie van maken. De informatie kun je zien op het internetsite van Heer Televisie Friesland. Zo voor